Innocent? Binnen je hem nou heel gek worden? Hè? De Ruud, voort je me! De Ruud, op zo'n mitraille! Ik wil jullie graag een centje geven, maar ik heb niks. Wij hebben 12 scènes op locatie en 3 figuratiescènes. En al die scènes bij elkaar is het verhaal van Scrooge op onze manier. En dat doen we nu haast 300 man aan mij. Ja, al in dit soort kleren die er maken worden. Dus het is een heel mooi verbindend ding in het dorp worden. Ja, merk je dat? Ja, ik merk het zelf en ik merk het aan iedereen. Hè. Iedereen die mij doet, haast alle gezinnen in het dorp hebben wel iemand die mij doet. En die had erover, meestal moeite elkaar, kom ik over het maatje afspraken. Er is gewoon een hele mooie energie. Ja. Deze Scrooge die is in hem een beetje te lang, dus ik moet hem even wat korter maken. Oh. Het wordt nou wat rustiger, want we halen generalen gewoon. Maar ja, dan mindert dat we meestal niemand nog wat halen, of er is iets kwijt of nou zo. En dat doe zelf ik mooi? Ja, ik sta zelf te vertellen bij Scène 3 in de tropische kast. En ik moet eerlijk zijn, er zijn meer mensen bij die dat ben geweldige naaisters. Ik ben meer voor het terug te doen. Oh. Maakt het wel wat los in het dorp, of net? Ja, we hebben het zelfs al gewoon om een nightclub op te richten. We kunnen hier nu ze leren naaien, een beetje specifiek. Ja, daar hebben we het allemaal aan. U gaat vast ook gezellig eten bij uw familie, of niet? 1 centje maar. Wat nou gezellig, hè? Hoe is dat zo voor jou om Scrooge te spelen? Nou, dat is hartstikke mooi. Ja. Het is een mooie uitdaging. Het is een kwarte scène, maar je kent er helemaal uit het leven. Ja. Het is een mooi karakter. Het is heel mooi om te spelen. Ja, past het wel een beetje bij jou? Nou, ik weet niet of ik in het echt ik zou ben, maar om het te spelen is het hartstikke mooi om te doen. Ja. Het mooie hiervan is dat het, er zijn 12 Scrooges. Ik ben maar één van de 12. Ze had net op één locatie, maar ik ben al hier op verschillende locaties. Dus de Scrooges ben ik al hier verschillend. Dus iedereen brengt zijn eigen Scrooge naar voren. Laat dus dit moment als een herinnering voor altijd in uw hart bewaren. Ik ken een plek waar je nooit verdwaalt. Ik ken een plek waar niemand huilt. Huilen mag niet wanneer ik speel. 's Nachts in mijn mooie luchtkasteel. Wat mooi. Ja, dankjewel. Doe je het vaker, jongen? Oh ja, ik zit nu al een paar maanden op zangles. Oh. Dus de eerste echte optreden. Ja, en hoe is dat? Ja, vind ik wel leuk. Het is ook spannend om dan... Ik heb eigenlijk meestal spanning in de eerste 5 seconden als ik moet. En dan 2 seconden en dan is het weg. Het steekt hier dus toch het hele dorp in, hè? Ja. We zijn nu bij de plaatselijke supermarkt. Ja, dit Broekershuis magazijn. Die jou gewoon hun plak op is maar voor Ja. Ja. Ja, hij belde nou, wij moeten een heel progressiepakket leveren. Hij zei, maar nog ga je hem de ruimte in beslag nemen. En nou ja, het is gewoon super. Hè? Wij kunnen mooi spelen en zij gaan een probleem. Ja. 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 Maar het komt wel goed. Ja, het komt zeker goed. Ja, nee, maar het is gewoon prachtig. Die gearworking is gewoon topper dan top. Ja. Ja. Je bent een protebeen, hè? Ja, wij wisselen hier naar 4 optredens. En dan hebben we ongeveer de helft van de dag. We doen 10 optredens per dag en dan knippen we de 4 en dan wisselen we van 10. Ja. Vaske band. Vaske band, ja. Die jet net bij het stik? Nee, die jet net bij het stik. Nee, dat klinkt raar, maar die jet net bij het stik. Oké. Het komt heel toevallig in het huis. Ja. Je spuurt 3 scènes. Show me net zo ontutten. Waar verneemt je nou wat van? Hij, in elk geval net meer. Ik heb je lesje wel van leerd. Zullen we voort? Quando corpus moriens
Ahoy, vuurtoerwachters, ahoy, vuurtoerwachters, ahoy, vuurtoerwachters in de Erekristie. Nou, wat vond je hem er zelf van? Wij vonden het beroerd. Jij ging weer zo, hè? Ja, we zitten nog in de ontdekkende fase zelfs. Wat had deze vissersman dan met Scrooge te maken? Ja, dat is de vraag. Dat is de vraag. Nee, dat zit in de scène. Hij had een dream toe dat de vuurtoerwachter is. En dan komen Fiskers Bidel en dan komen dat. Dat zit en dat jouwt mooie aanleiding om deze man te vragen om te zien. Ja. Maar zeggen we jou er ik bij hellen? Kosten nog moeite, spaart je? Nee, tuurlijk. Als iedereen wat doet in doet, dan doe ik mij. En ik ga maar een heel iets roltje hierin. Veel geen enkele verantwoordelijkheid en dat soort dingen. Maar deze man die luistert wel naar jou? Ja. Dat is de motto. Ja. Maar de man met zijn goed, daar hoeft niet in de zin. Nee, hè? Dat is altijd klaar. Ja, dit horen we niet vaak. Nee? Wij varioet u om te visken, wij varioet u om te visken, wij varioet u om te visken, onder iedere man die. Ahoy, vuurtoerwachters, ahoy. Nog even, wie is beraad? Ja, wij hadden constructie nou klaar. Ja. En ook in de platen erop zodat uiteindelijk van de week de vuurtoer erop zetten werken. Dat is een enorm ding. Ja, hij is 8,5 meter, Harry. Ja, dik. Ja. Dus er moet even een kraan bij, dus dat mag wel weer even regelen. Ja. Dat wordt nog een hele tour. Ik heb mezelf opgehouden, ik kreeg dit uit de jaren in een beetje weg wat je rode reuring weer. Nou, ik denk, toen kwam ik Jansje in, had ik vrij, hoe zit dat? Die hebben tekst nu leggen, nou ik denk dat wil ik bij dat lijkt me wel leuk. Dus zo ben ik aansluiten en dan kwam ik jou eens in. Zo we dit project waar mensen bij, nou hartstikke super en zo ben je weer nog steeds bezig, hartstikke leuk. En met al die orenmeesten die dus helpen en al je reuring, geweldig. Ja, het is enorm hè, het hele dorp dat mooi. Ja, leuk. Echt leuk. Ja, en ik ben krijg stoppen met werken en dus ik ken Jan al jaren. Ja. Dus die komt dan echt al heel gauw bij die van, hey, doe haast vast 10 uur. Ja. Maar dat 10 uur, dat betekent nou dat ik meer uren hier ben dan dat ik ooit werk ga. I saw 3 ships come sailing in on Christmas Day, on Christmas Day. Normaal is die redelijk zelfs in de spotlights, maar een van het koor. En nu de scène is natuurlijk dadelijk in het donker met een vuurtoer van 9 meter heel bij. Dus het wordt hartstikke mooi. Maar dat komt zo'n beetje tot in rug, zeg maar, zoveel ja, mannen. vind ik wel. Ik heb de muziek dus al een keer wat in mijn concert. En daar ben ik het best in natuurlijk, om een beetje te zingen en de muziek maatje. All away on Christmas Day, on Christmas Day. Heave away. We gaan 1600 kaarten, die werden in een paar uur uitverkocht. En dat is gewoon schande, maar ja, we gaan het meer en daar ken ik echt niet meer bij. En meestal moet je ook net een beetje zwaar komen van de show wel wat er in de figuratie gebeurt, want dat is ook heel mooi, maar alsjeblieft door het net, want het zit er helemaal vol. Ja, ja. We kennen nog wel 4 dagen. On Christmas Day in the morning, heave away, all away on Christmas Day in the morning. Raise